Ik heb kippenvel tot achter mijn oren. Ja, ik zie het. Ja, het is een koptelefoon heet dat, hè? Ja. Heerlijk, dit is fantastisch. Dit is weer of je 40 jaar jonger bent, hè? Met het hele team natuurlijk. Iedereen enthousiast, leuk, lokaal. Ja, nee, maar fantastisch, echt. Ik kom uit Den Haag en daar hadden wij op een gegeven moment Centraal. De Radio Veronica bestond niet meer, Radio Noordzee. We hadden alleen nog maar Radio 3 en Radio Luxemburg. En vrijdagmorgen had je op Radio 3 had je, de muzikale fruitmand. Onze hitzender die had dan op een gegeven moment kerkmuziek, weet je wel. En toen dacht ik, ja, dat ken ik niet. En toen hebben we op een gegeven moment heb ik een zender gekocht. En dat heette toen Dixiekrans 26. We waren 27 MC-piraten, weet je wel. Op een gegeven moment Dixieland en de Mexicana. Toen zijn wij vrijdagmorgen gewoon radio gaan maken. Top 40 muziek. En dat sloeg aan, want er was niks. En nu heb je zo ongelooflijk veel. En ja, heel Arnhem luisterde. Ja, maar dan merkt u dat het aanslaat. En hoe dan verder? Gewoon doorgaan. Dus gewoon op een gegeven moment, het was vrijdagmiddag en, of vrijdagochtend. En dan werd het vrijdagmiddag, het werd het zaterdag, het werd het zondag. En ja, nou ja, goed, je komt in de krant en je wordt eens een keer gepakt. En je komt nog eens een keer in de krant en ja, je draait door. Maar het was natuurlijk op een gegeven moment echt een hobby, hè. We hebben er nooit geen werk van gemaakt. Zijn roemruchte jaren? Ja. Die laatste dagen van Radio Dixiekrans, kunt u die ook nog terughalen? Ja, dat waren ook heerlijke dagen. Was met de kerstmarathon zijn we gestopt. En afgetikt. En ik weet nog wel het laatste uur. Dat op een gegeven moment we met z'n allen op een gegeven moment een traantje lieten toen we de zender uitzetten. Ja. 7 jaar later. Toen hebben we nog wel op een gegeven moment een paar keer een kerstmarathon gemaakt. En die werd ook heel erg goed beluisterd. Dixiekrans had natuurlijk gewoon een eigen geluid. Yes!